Deze podcast loopt in samenwerking met Meet In, dicht bij ondernemers. Hey Satellite Gourmet vrienden, cool dat je luistert naar deze podcast. Ik praat met studiogasten over horeca en gastronomie in de breedste zin van het woord. Om vooral hun passie met jullie te delen, te informeren en te inspireren. Hun verhaal kan ook straks dat van jou zijn. In deze aflevering ontvang ik niemand minder dan... Wie Karen Kenjaert een beetje kent, weet dat ze een vrouw is die houdt van goed gezelschap. Zowel professioneel als in het privéleven. Ze heeft al een geruime tijd haar eigen restaurant in een oude borstelfabriek uit 1912. Dit nadat ze een Michelinster voorgoed naast zich neerlegde. Wat heel verrassend is, en dan toch weer zo mooi, is dat Karen een eerst 4 jaar architectuur studeerde. Om dus maar vast te stellen dat voor haar de passie voor de gastronomie in haar bovenste schuif ligt. Ze heeft een vriendschapsband voor het leven met Dominique Krenn, nu 3-sterrenchef van Atelier Krenn in San Francisco. Maar wat mij opvalt aan Karen Kenjaert is dat ze niet erg houdt van het woordje vrouwelijke chef. Nee, ze is gewoon chef van Cantine Copine. Karen, welkom. Ja, klopt het een beetje wat ik verteld over het u? Klopt een beetje, ja. Ja, maar we gaan een keer, toch een keer beginnen bij het begin, Karin. Ja, dat koken, waar komt dat vandaan? Want heb je dat geleerd van thuis uit toch een beetje? Of, Goh, dat is iets die mij altijd wel getrokken heeft. Als kind, wij leefden in de bossen, dus eigenlijk heb ik als kind heel veel buiten gespeeld, maar soms waren er weekends dat slecht weer was of zo, en dan koken was dan de hobby eigenlijk, en de dingen om te doen als het slecht weer was. En mijn moeder had standaard, denk ik, zoals iedere huisvrouw in de kast, de menu noemde dat. Dat waren 8 boeken, een soort kookencyclopedie. En ja, de zondag, als ik mij verveelde, was dat gewoon een van die boeken en openslaan. En dan gaan we maken waar dat de pagina open valt. Echt? Oh, dat was leuk. Maar op dat moment, ja. Was het eigenlijk vooral taarten bakken en patisserie en zo. En dat is iets wat ik nu echt niet meer graag doe in mijn keuken. Dus dat besteed ik nu uit. Maar vroeger, ja, de zondag, bakte ik graag een taart. Ja. En als er dan geen eetjes in huis waren of zo, dan ging ik naar de buren een eetje gaan vragen. Ja, ja, ja. Ja. Oké, en je mama kon ook heel goed koken? Nee. Maar mijn papa wel. Nee, ja. Nee, mijn ouders zijn tegen Polen zo. Mijn mama is... Is een beetje een gezondheidsgoeroe. Dus toen al moest alles biologisch zijn. Zo weinig mogelijk vis en vlees. Dus heel veel vegetarisch. Macrobiotisch zelfs. Mijn mama is yoga-lerares. Dus die... meteen de link. Heel het pakketje. Heel die filosofie die kwam tezamen. Ja. Dus heel de week kookte mama. En kookte ze zo gezond mogelijk. En wij zijn dus eigenlijk als kind al opgevoed met... gierst en quinoa en dingen die dan op dat moment eigenlijk nog helemaal niet bekend waren bij ons. Dus absoluut niet vlees en patatjes en groenten, like de modale Vlaming, maar of is wat. Zo heb ik ook wel een hele grote smaakencyclopedie opgebouwd. En heb ik als kind al leren heel andere dingen eten dan die bij ons gangbaar waren. Ja. En, maar je verlangde altijd wel naar de zondag. Naar de zondag, want mijn papa die had een hele zware job. Die was eigenlijk nooit thuis in de week. De zaterdag en de zondag was koken voor hem eigenlijk ook een soort ontspanning. En ja, mijn papa kon supergoed koken. Die had dat van zijn moeder, die dus echt huisvrouw met 5 kinderen was. En met heel weinig geld moest rondkomen en dus heel creatief moest zijn in de keuken. Maar wel super van lekker eten hield. Dus, en papa kookte dus met mij aan recepten. En papa schoot dan een konijn. En maakte dat konijn dan klaar. Ja, ja, en, konijn met pruimen zo. Waarschijnlijk, ja, heel klassiek hoor. Ja. Maar fijn wat.
Maar dus ja, voor ons als kind was dat fantastisch van in het bos te wonen en dan te zien hoe dat papa dat konijn velde en dan klaarmaakte. En, dus ja, dat zijn zo de twee. Papa was de gourmand van en mama zorgde voor de gezondheid. Ja. Dus dat is eigenlijk de twee facetten waar ik mee opgegroeid ben. Ja. En nu probeer ik in mijn keuken wel die twee te combineren. Dus het moet lekker zijn, maar het moet ook gezond zijn en verantwoord. Goed. Klein kind, ja, en dan groei je op. Puberale tijden meegemaakt, zoals elke andere jong jeugdig. Wat zeg je? Grondig. Hoezo? Vertel. Dat is... Sava. Ja, dat is voor offline. Hè? Ja. Nee, maar goed. Je moest op een bepaald moment een studiekeuze maken. Hè? Ja. Is het in je hoofd gekomen om de horeca te doen? Nee. Of zo? Nee. Ik heb gewoon middelbaar gedaan in een streng katholieke meisjesschool in Hemelsdal in Brugge. Wetenschappelijke B, dus vrij... Ja, ik zeg, mijn papa is burgerlijk ingenieur en mijn mama was lerares wiskunde en fysica. Dus, dat is duidelijk. Dat soort milieu wordt er verondersteld van... Want ik wou al eigenlijk in het middelbaar al kunstonderwijs doen en dat mocht niet. Omdat ze zeiden van, je moet eerst je middelbaar afwerken en dan mag je kiezen wat je gaat doen. En ik vind persoonlijk, op 18-jarige leeftijd... ben je niet rijp genoeg om te kiezen wat je voor het restje van je leven gaat willen doen. Dus mijn keuze was op dat moment... ik wou per se naar Sint-Lucas en ik wou fotografie doen. Maar mijn moeder vond dat dat geen beroep was. Dat een hobby is. Geld verdienen met foto's nemen. Ze zeggen, dat is een hele dure studie. En uiteindelijk is de werkzekerheid zeer klein. En, wacht even. Waarvan kwam die fotografie? Was het gewoon omdat je moest kiezen? Of was je al een beetje bezig met fotografie? Ik wist totaal niet wat ik wou doen. Maar ik wist dat ik ergens in de creatieve richting moest wou. Iets artistiek zijn. Voilà. En de enige serieuze studie... aan Sint-Lucas was architectuur volgens mijn moeder, dus dan hebben we dat gedaan, maar ik heb een grote liefde voor architectuur en ik heb daar ook een goed oog voor, ik zie wat er mooi is en weet ik veel wat, maar het technische aspect en zo dat wiskunde en zo. Ik had gedurende mijn studie het gevoel van dat is niet echt mijn talent en ik had daar nooit de beste worden. Zijn, en dat gaat mij niet, want ik ben vrij perfectionistisch. Dus voor mij is het gelijk wat ik doe, maar ik moet er wel de beste in kunnen worden. Maar toch heb je het eigenlijk wel 4 jaar volgehouden. Je bent er eigenlijk in afgestudeerd dan. Nee, ik ben niet afgestudeerd. Nee, maar 4 jaar dat volhouden, dat is chapeau, hè. Dus je bent eigenlijk ook geen opgever, hè. Toch? Nee, absoluut niet. Maar het was een bewuste beslissing van, ik ga daar niet gelukkig in zien, het restje van mijn dag. En hoe heb je dan de overstap gemaakt? Hoe is dat dan gegaan? Toen ging ik bij mijn ouders die beslissing gaan verdedigen. Om te zeggen van, sorry, maar ik ga stoppen met architectuur. Ik denk dat ik nu kunstgeschiedenis ga studeren. En toen zei mijn moeder, ik denk dat jij nu genoeg gestudeerd hebt. Nu moet je misschien iets zoeken waar je geld mee verdient. Ik wou ook niet gewoon zomaar ergens gaan werken om dan altijd te blijven trappelen eigenlijk. Dus heb ik daar dan een keer diep over nagedacht. En zo van, wat is iets dat ik nu kan doen en daar nu al geld mee verdien, maar waar dat toch kan in evolueren en vooruit gaan. En toen heb ik gekozen om kok te worden. En ik heb dat gedaan met een leercontract in Auberge de Herborist. Voilà. Ja, en je was toen ongeveer... 22, ja. Kok in de Herborist. Heb je daar mooie tijden beleefd? Heel mooie tijden beleefd. Dat was met Arnold, hè, dan? Arnold van Bukker was een zeer goede leermeester. Ook een zeer gepassioneerde mens. En dat klikte ongelooflijk goed tussen ons. Want achter mijn leercontract... Ben ik gewoon met hem blijven werken. Ik denk dat we... van 97 tot... ik denk dat we bijna 15 jaar samengewerkt hebben uiteindelijk. Ja. En wat was er zo tussen jullie dat die klik echt maakte? Het was een zeer dominante mens, maar het was niet op een irritante manier. Dus hij wist wat hij wilde, hij wist waarvoor dat hij stond. Hij had heel veel beroepskennis en heel veel kennis ook over kruiden en zo.
En dat maakt iemand inspirerend. Mm-hmm. En ik heb zelf ook geen gemakkelijk karakter, maar toch... Ja, dat klopt eigenlijk tussen ons. Alleen, yeah. Die heeft mij ook vrij snel gezien van... dat is iemand die vooruit wil en dat is iemand die verantwoordelijkheid kan dragen. En ik heb die verantwoordelijkheid ook vrij snel gekregen. Dus, dus toen dat mijn leertijd over was, dan maakten wij... echt samen die menus en de recepten. Hij vroeg dus eigenlijk om te blijven. En ja, hij heeft mij gevraagd om te blijven en ik heb dat ook gedaan. En ik heb uiteindelijk met hem dan ook restaurant Taki samen opgestart. Dus ja, dat was een goede samenwerking. Ja. En hebben jullie dan samen ook de ster, of was er al een ster? Maar eventjes kwijt. Die ster die is in de Herborist gekomen in 2002. Ja. Dus ik was daar dan al wel eventjes. Ja. En ik denk in 2009 hebben wij Aki opgericht. Ja. En toen hebben we daar ook 2 jaar later een ster gekregen. Dus, ja, ik weet dat nog. Oké, vandaag de dag zeg je, die ster hoef ik niet meer. Maar toen deed dat iets met jou zo van samen in het restaurant werkzaam zijnde als kok. En dan zo, op het podium mogen met je patroon. En dan een ster al... We waren er niet die dag. Vertel. We waren juist samen een kookboek aan het maken. En we deden dat die recepten schreven we de maandag voor dat kookboek. Dus, en de week na die voorstelling van de Michelin hadden wij toevallig onze fotoshoot voor het kookboek. Dus die maandag zaten wij bij hem thuis die recepten te schrijven. Toen dat berichtjes begon binnen te komen en telefoon ging. En zo uit de lucht. Ja, waarschijnlijk. Dus we hebben dan bij hem thuis in de living glas champagne gedronken. Maar... je had toch wel enige trots, neem ik aan. Ja, dat wel. Tuurlijk, ja. Dat is voor iedere kok is dat wel zo'n beetje een vervulling. Je zegt dat je met Arnold verhuisd bent naar de Aki en daar een zaak hebt opgestart. En dan plots is er bij jou zoiets van... is dit echt nog wat ik wil? Of hoe moet ik dat zien? Dat is eigenlijk nooit echt een wereldje waar ik... mezelf in thuis gevoeld heb. Ja. Ik ben daarin gerold door toeval in het leven eigenlijk, doordat ik Arnold leren kennen heb, dat ik zo lang met hem te samengewerkt heb. En dat was zijn visie en zijn manier om restaurant te doen, van gastronomisch menu en allee, ja. Nu, eigenlijk, Arnold heeft mij voorgesteld om samen Aki op te starten op zelfstandige basis. Want eigenlijk was het nooit mijn droom om zelfstandig te worden. Dat leek mij zo niks voor mij. Nu, daardoor Arnold ben ik daar dus toch in verzeild geraakt. Maar toen dat hij stopte, heb ik dat nog met veel plezier voortgedaan. Dat was het probleem niet. Maar toch, dat wrong een beetje bij mij, omdat voor mij leek dat nog altijd zijn droom en zijn passie dat ik voortzette, terwijl dat ik een ander idee daarover had. En om dus daar volledig van los te komen, voelde ik dat ik moest mijn eigen zaak opzetten in de stijl dat ik... eigenlijk een beetje je bruggen verbranden. In de stijl dat ik wou. En dat is ook gelukt. Allee, ik ben nog altijd heel trots op Kantine Copine en op wat ik daar gedaan heb. Dus dat was voor mij... dat was zo een keerpunt van... nu moet ik eventjes stoppen. Terugkijken op wat er geweest is. En naar de toekomst kijken op de manier waarop dat ik er wel naar kijken. En niet meer afhankelijk van de visie van iemand anders. Ja, ik weet nog toen, Karin, stond er zo in de krant wel veel van... vrouwelijke chef geeft Michelinster op. Ja, maar ik heb een beetje gehad met dat verhaal. Want het is eigenlijk vooral de mannen van de streekkrant die dat opgeblazen hebben door die titel daarboven te zetten. En ja, dat was niet wat dat ik voelde. En dat was ook niet de manier waarop dat ik dat interview had willen geven. Dat hoefde voor mij niet zo opgeblazen te worden. Dat was een persoonlijke keuze. En ik vond eigenlijk op dat moment een beetje erg dat ze dat zo... En ik denk dat ieder mens toch eens in zijn leven mag zeggen van... kijk, ik ga dat nu stoppen en ik ga iets anders doen. Ja, het is dat. Om jezelf ook te laten evolueren als chef dan, hè. Het is denk dat, ik het is dan. Dat. Ja. Oké,
kantine Copin, je komt erbij, hè. Dat is echt, toen je begon, hè, ik heb je gevolgd natuurlijk. Ja, mooie naam, hè. Vertel eens over de naam. En dan, hoe ben jij in godsnaam in die borstelfabriek geraakt? Dat zijn twee vragen, hè, Karin? Dat zijn twee vragen. En, weet je, als je je hoofd gestoten hebt het gebouw waar dat Aki zat, dat was niet van mij, dat huurde ik van dat was van Arnold en Anita. Dat was eigenlijk een villaatje zo. Dat was een villaatje en ja. Dat was ook helemaal niet mijn stijl van restaurant dat ik wil. Dus het moment dat je dan beslist van, oké, ik ga een andere locatie zoeken. Ik heb meer dan een jaar gezocht, hè, want dat is niet zo simpel eigenlijk. Ja. En allee, ja, dat is een heel ander verhaal. Ik had iets gekocht en dat is fout gelopen. En ik was daar een beetje depressief over, want ik had daar al... dat was net voordat de akte passeerde, dus ja. dat afgesprongen is. En ik had er al een heel beeld over hoe dat moest worden en zo. Ja, dus als je dan opnieuw begint zoeken, zit je nog altijd met dat idee in je hoofd van dit had gekund. Maar heel toevallig was ik met een van de makelaars, dat ik al een paar keer mee naar iets gaan kijken was. Die belde mij de dinsdag. Ik was toen nog vrij de maandag en de dinsdag. Die belde mij de dinsdag om te zeggen, Karen, ik heb morgen iets die op de markt komt. Als je wel, kunnen we vandaag gaan kijken. En dat was de borstelfabriek. Dus ik ben daar direct naartoe geweest. Ik heb daar één nacht over geslapen. En de volgende morgen heb ik gezegd, het is goed, ik koop het. Echt? Ja. En best, want er waren wel heel veel kandidaten. Dat was toch helemaal vervallen, Karen. Op dat moment was dat wel een beetje stressie om daar een restaurant te beginnen. Omdat die site was super charmant en ik voelde daar direct de sfeer en de energie die daar ging. Ja, voor iedereen die luistert en kijkt, die borstelfabriek, dat lag in Sint-Pieters, hè? Ja. Brugge, ja, langs het kanaal is dat, ja, daar, de Steenkaai, hè? Ja. Ja. Dus we waren daar eigenlijk vroeger echt, ja, gewoon een borstel gemaakt. Dat was een borstelfabriek van de broers De Leijzen, ja. Dat is niet zo super lang een borstelfabriek geweest, want zij hebben dat vrij snel verkocht aan Etamil en dat zijn dan kledingateliers geweest. Oké. Ja. En dat stond eigenlijk leeg? Of waren er toen al woonelementen? dat was op dat moment, waren er daar vooral... opslagplaatsen en zo werkplaatsen waar mensen aan auto's werkten en dat soort dingen. Omdat dat was, mocht daar niet gewoond worden. Dus dat was een volledige site die opgedeeld was in stukjes. En er waren ook heel veel stukken die echt vervallen waren en dringen dan opwaardering toe. Nu, en ik denk net voor dat ik het kocht, is BPA veranderd. En nu mag er daar wel gewoond worden. Okay. En dat maakt dat dat veel aantrekkelijker is voor mensen om daar een stukje van te kopen en daar dan ja, een beetje dat co-housing ook en zo. Doen. Ja. Waardoor, nadat ik het gekocht heb, is dat vrij snel gegaan. Hè. Is Meet Marcel daar gekomen, dat is een evenementenbureau. Waar de goede referentie, hè. Het is er nu ook een B&B, B-room, die ook super charmant dat is. Dat leeft, hè. En er komt echt leven in die site. En stukje bij beetje is iedereen die gebouwtjes aan het opwaarderen en aan het renoveren. Ja. Waardoor dat nu eigenlijk een heel charmante site is. Maar op het moment dat ik dat kocht, was dat... nog helemaal niet zo. Ja, en dan kwam jij binnen in dat gebouw en had jij geen schrik van, mens, waar ben ik aan begonnen? Ja, ik heb heel veel slapeloze nachten van gehad en ik heb ook heel veel geluk gehad, want de bank dat ik eindelijk mijn lening van kreeg, die trok op het laatste moment zijn staart in, omdat ze zeiden van, dat gebouw is dat niet waard en dat restaurant daar, dat je nooit werkt. Dus het was een zeer stressvolle periode, maar het is toch gelukt. Dus, ja. Voilà. Ja, voor de inrichting, je hebt een heel specifieke keuze van inrichting, prachtige inrichting. Vertel eens kort, wat was jouw idee van hoe dat je het wilde? Want het is op twee niveaus, hè, een beetje. Je keuken, een open keuken ook. Mm-hmm. Well, ik had vrij snel in mijn hoofd hoe dat ik wou dat het eruit ging zien.
En ik had het geluk dat ik dan op... een goede vriend van mij, Anthony Billet, is aannemer. En die zag daar direct ook het potentieel van in. En samen met hem was dat eigenlijk een hele leuke samenwerking. Omdat hij heeft dezelfde smaak als ik qua materiaalkeuze en qua stijl. En eigenlijk hebben we dat... zonder architect of zo. Echt waar? En met ik tezamen hebben we dat eigenlijk zo... Ja, ontworpen. Dus je kon je artistieke talenten toch weer een beetje inzetten. Dat was mijn architecturale kunst. Dat ik eindelijk kwijt kon iets die van mezelf was. Ja. En voor de inrichting zelf, het meubilair, heb je ook inspiratie opgedaan in het buitenland of ergens of zo? Omdat ik vind persoonlijk dat concept van jou kun je even goed in Londen zetten of zo. Ja, het is eigenlijk gebaseerd op waar ik zelf graag ga eten als ik in het buitenland ben. Dus mijn man en ik zoeken ook altijd zo van dat soort plaatsen die zo'n beetje urban zijn en waar dat er niet te veel franje en chichi. Ja. Dat zijn de plaatsen waar ik liefst kom. En ik zag dat helemaal in dat gebouw. Was dat eigenlijk perfect. Door dat industriële karakter en zo. Dat formele moest er wel af zijn. Ja, voilà. Ja. Dus ja. Ja. En dan je keuken. Die is waarschijnlijk natuurlijk ook geëvolueerd. Je was altijd in die gastronomische keuken. Het moet allemaal piekfijn in orde zijn. Heb je dat meegenomen naar jouw eigen zaak? Of heb je daar ook een switch gemaakt? Ten dele wel. Hé. Dat is de keuken dat ik al 20 jaar doe. Dus het is niet dat van vandaag op morgen dan plots helemaal verandert of zo. Maar alle overbodige dingen zijn er vanaf. Dus het gaat hem echt puur over... Dit is lekker en dit ziet er ook mooi uit en dat is tof en dat is een keer iets anders. Maar al die lanteintjes en die kleine tutjes en tatjes zijn er vanaf. Voilà. Ja. En je zegt ook wel dat je nu vooral ook gezondheid meeneemt, hè? Ja, dat is voor mij altijd belangrijk. Allee, je wil niet mensen niet vermagen. Het is niet dat een hoofddoel op zich is. Dat ik wel zo... De gezondheidsguru? Nee, absoluut niet. Want ja... ben te veel gehecht aan mijn room en mijn boter en dat soort dingen. Het moet vooral eigenlijk ook lekker zijn. Dat is toen van te gaan eten. Als je puur op slaap wil leven, kun je dat thuis ook. Hè. Ja. Ja, neem je ook de localiteit waar je mee in je keuken? Allee, de lokale boeren of zo? Zoveel mogelijk. Probeer je mix te maken? Zoveel mogelijk, maar ik ben daar niet fanatiek in. In die zin van, citroen en hember. Zou je roept dat een kikker in mijn keel? Citroen en hember en dat soort dingen. Ja, ik kook daar graag mee. Ja. En ik wil mijn wereld niet kleiner maken dan dat die is. Allee, ik ga het zo zeggen. Ja, moet lekker zijn. Voilà. Het moet kloppen. Als je een nieuwe zaak begint, dan is de naam zoeken van je restaurant ook niet altijd evident, hè? Nee, dat is... Dan heb jij kantien en je hebt kopien. Ja, dat is wel eventjes denken geweest. Maar eigenlijk heb ik er heel lang over gedacht. En eigenlijk was die er vrij snel toen dat ik like, in de juiste richting dacht. En de juiste richting is er gekomen door... We zijn met een koppel vrienden de Villa Cavrois gaan bezoeken tegen Rijssel. Dat is een... Dat is een heel mooie art deco woning die nu opengesteld is. Beetje als een museum. Ja, voilà. Ja. En dat is tegen Rijssel. En als wij met dat bevriend koppel weggaan, alleen zoiets ondernemen, zij eten ook super graag. Dus het is altijd mijn taak om te kijken van, en waar gaan we dan gaan eten achteraf? Dus ja, ik zeg Rijssel, ik trek de Michelin open en de app van de Michelin. En ik kijk altijd niet naar de sterren, maar naar de andere... De gids vermeld staan. De beeps of de... Ja. Want in de gids dan is altijd een referentie nog steeds. Niks meer. Ja, voilà. En ik overloop de lijst en ik zie staan Bloempot. En ik lees... een restaurant in Rijssel die Bloempot noemt. Interessant. En hun subtitle is Cantine Flamande.
En ik vond dat like, sympathiek. En we zijn er gaan eten. En de restaurant was ook helemaal... Like, of dat ik een restaurant echt? Zie, ook qua eten en zo. Dat was echt super tof. En toen we terug, thuis kwamen, ja, dus verder over de naam denkend, dan komt de kopie erbij. Want mijn beste vriendin die woont in Parijs en wij bellen regelmatig en we sluiten ieder telefoongesprek af met Lieve de Meisjes. En met? Lieve de Meisjes. Lieve de Meisjes, oh, tof. En ja, die kantine bleef in mijn hoofd zitten en plots, ja, plots was dat ik, ja... Het is een hele ja, klinkende naam, hè? Ja, ja, ja. En makkelijk uit te spreken. Toen dat ik tegen Piet, tegen mijn man, zei van... kent gevonden, kantine Copine. Zei, geweldig. Hij heeft een bladje papier genomen, hij heeft het logo getekend en 2 minuten was het logo er. Dus. Ja, en het logo verwijst een beetje naar het fabriekje. Ja. Ja, ja. Ja. Dus de fond was gelegd. De fond was gelegd. Ja. Ja. En maar, het is ook voor mij een zeer gemakkelijke naam om consequent door te trekken. En alles wat hij doet. En die kaartjes die in het begin hangen. En alia, zo. En mijn publiciteit of wat ik op Instagram zet. Wat ik op Instagram zet en zo. Dus allee, ja, het is voor mij... Het voelt heel, heel dicht bij mezelf om dat consequent door te trekken. En allee, ja, het straalt echt uit. Mijn persoonlijkheid uit. Ja, vind je dat belangrijk als je nu onderneemt of een zaak hebt of chef bent, dat je altijd bij jezelf blijft? Absoluut, absoluut. Dat is, voor mij is dat het allerbelangrijkste, want ik vind dat je dat ziet en dat je dat ook uitstraalt als je probeert een filosofie te verkopen die niet helemaal de jouwe is, komt dat altijd een beetje fake over. Dus als je iets doet dat je echt voelt van dit is ik en dit zit in mezelf, is dat veel makkelijker om dat natuurlijk te doen en vanzelfsprekend, ja, om dat uit te stralen aan de buitenwereld. Van, dat is gewoon mijn ding. Ah, ja. Ja, ja. Maar Karin... Het is niet altijd evident, hè. Het is voor jou ook niet altijd evident geweest. En een zaak runnen is ook niet altijd evident, hè. Je hebt de passie voor het koken, maar je hebt dan natuurlijk ook een business, hè. Ja, ja, ja. En dat is toch met vallen en opstaan. Dat is in deze tijd is dat absoluut niet gemakkelijk. Want er is altijd iets die fout loopt. Ja. Je hebt altijd iets die fout loopt. Ik kan nu juist weer zo'n... doordat ik nu eventjes niet veel in de zaak was... is bijvoorbeeld mijn waterverzachter is blijven spoelen en ik heb een gigantische waterfactuur gekregen. Je verwacht dat niet en dat komt zo en dan moet je dat oplossen, maar ja, met je team ja. Mensen, dat is ook niet altijd evident om je team bij je te houden. Mijn grote kracht voor mezelf is wel dat ik blijf nooit in problemen hangen. Ik denk zeer oplossingsgericht, dus dat is niet... Ik blijf niet stilstaan bij wie zijn schuld is dat nu, of hoe komt dat nu, of... Nee, dat is zo van, bon, dit is het probleem en we gaan dat nu oplossen. En ik ben wel vrij goed in de oplossing zien en dat dan ook gewoon doen. De keuken zelf, het koken op zich, de gerechten die je nu maakt, waar haal jij je inspiratie? Want je zegt, ik moet dicht bij mezelf liggen, dus daar ga je eigenlijk ook niet te veel meegaan in de trends, hè? Nee, absoluut niet. Maar wat ik wel doe, is allee, weet je, we hebben heel veel tools tegenwoordig. Vroeger was het veel moeilijker volgens mij om inspiratie te vinden. Moest je echt wel echt ver op reis gaan en dingen gaan bekijken. En nu hebben we Instagram en dat soort dingen. Nee, en dat is gewoon de wereld die bij jou komt op een klein schermpje. En ja, als je een eigen filosofie hebt en weet wat je belangrijk vindt en wat je goed vindt en lekker en mooi en weet ik veel wat, ja, herken je ook in een oogopslag van, oh, dat is tof, of dat wil ik een keer proberen, of je ziet een nieuw product, of allee, ja, dat is voor mij een beetje de magie aan koken, zo van er zijn wat dingen dat je tezamen neemt en dan doe je daar iets mee. En dat is ook zo, voor ons is het ook altijd een verrassing van, gaat het lekker zijn of niet? Dat is niet dat ik al weet van, ja pas op. Je maakt het toch vooral een keer klaar. Ja, ja. En ik heb ondertussen mijn 20 jaar of meer ervaring om te weten, als ik dat doe, gaat dat wel lukken. Maar het is toch nog altijd, voor ons ook, ik weet niet hoe tof, van iets te maken. En dat je peest van, ja, dat gaat fantastisch zijn. En je proeft daar dan van. En dat je jezelf verrast van,
Oeh, lekker. Ja. Maar is dat niet leuk aan het vak ook, dat je altijd jezelf ook nog een beetje kunt verrassen? Ja, tuurlijk. Man, ja. Ik zou het soort kok zijn die jaar na jaar na jaar altijd hetzelfde doet. Ik ga dood, dat gaat niet. Ja. Wie of wat is op dit moment je favoriet zo? Nee, ik ben super fan van Otto Lengi. Ik vind zijn manier van hoe dat hij... Dus ik zeg Jeruzalem, hij heeft daar een... Is dat... Nee, hij heeft een paar restaurants in Londen. Nee, Jeruzalem is de titel van een van zijn kookboeken. Nee, ik vind bijvoorbeeld zijn manier van groenten benaderen en de andere manier van die klaar te maken, vind ik, voor mij werkt dat. En kun je daar een voorbeeld van geven, Karin? Nee. Het is eigenlijk meer zijn echt heel zijn filosofie van, dus hij groenten had hij zelden koken, je roostert die of je grilt die. Durven iets meer doen met groenten dan tallen dagen. En ook vooral het feit dat hij de groenten altijd centraal stelt. Het is nooit, we beginnen met een stuk vlees en we gaan daar iets bij doen. Nee, hij begint met de groenten en dan zegt hij van, kijk, dat is eigenlijk een gerecht op zich, maar als je wilt, dan kun je daar ook een lamsboot of iets bij doen. Maar hij stelt de groenten echt wel centraal en hij behandelt die ook, like wat je vis en vlees zou behandelen, dus een tomaat bijvoorbeeld, ziet hij als een stuk vlees, dat hij zegt van, oké, je laat je pan eerst super warm komen, want die tomaat moet eerst toeschroeien, dat hij niet al zijn vocht verliest. Dat is eigenlijk, like of dat ze in de klassieke keuken omging met een stuk vlees. Ik had het zo zeggen. Oké. Mooi. Zeg Karin, 2018 en Dominic Krenn, dat is toch wel een mooi verhaal, hè? Dat moet je dan een keer vertellen. Je hebt iets met haar. Ik heb niks met haar. Dat komt foto over, weet je wat ik bedoel? Ja, absoluut. Figuurlijk dan. Dat is een chef dat ik al heel lang volg en waar ik enorm naar opkeek. Madame met Paul, hè? Situeer daar een keer wie dat zij is, Dominique Krenn? Ze heeft een restaurant in San Francisco. Atelier Krenn, dat is eigenlijk haar sterrenrestaurant. Ze heeft dan ook Petit Krenn, dat is waar ik dat gekookt heb. Dat is eigenlijk de eenvoudige versie. Allee, zij omschrijft het zo, Atelier Krenn is geïnspireerd op haar vader, die kunstenaar was, die schilder was. En Petit Krenn is geïnspireerd op haar moeder, die altijd gezellig kookte thuis als er vrienden kwamen en zo de ontvangst verzorgde. Dus dat zijn eigenlijk de twee dingen dat zij heeft. Nu ik zeg, dat is een chef waar ik al lang naar opkeek en fan van ben. Ja, en toen kwam plots, out of the blue, echt zonder dat ik het ooit verwacht had, die mail binnen van, kijk, je bent uitgenodigd als je dat wilt, om te samen met Dominique te komen voor hen dinner doen in Petit Krenn. En ik dacht van, wow. Maar hoe kwam zij bij jou, denk je? I don't know. Ik denk dat heel die nasleep was van daar het opgeblazen krantenartikel van chef geeft ster terug. Dat is opgepikt van Munchies. En Munchies is zo'n een kanaal die vrij populair is. En dat was oorspronkelijk van Munchies Nederland, dus in het Nederlands. Maar dat is ook opgepikt geweest door Munchies Amerika, vertaald geweest in het Engels. En ik denk dat op die manier gebeurd is. Ja, zo'n beetje gerold is. Maar ze heeft vooral een filosofie van great women empower other great women. Dus zij wou zo'n community opzetten van overal over de wereld. Van sterke vrouwen. Vrouwelijke chefs. En dat was een serie eigenlijk, dus het moment dat ik daar was dinges daar ook. Rebecca Wilkomp, die heeft een restaurant in... ik vergeet het nu. Mag niet uit. Ja, fans wat. Dus mocht het misschien niet zeggen, dus, maar... We waren dus op dat moment met drie en dat was voor mij onvergetelijke
Allee, ik heb daar heel veel stress over gehad. En mijn dacht ik, man, ik... Ja, je moet plots naar San Francisco zijn. Ik samen met haar gaan koken, van, wie ben ik? Zo van, allee, je voelde je plots wat klein. Zo. En Piet, mijn man, is... Ja, die zit in een heel andere branche. Die is merkstrateeg. Dus die doet zo ontwikkeling van... En die zei tegen mij, dat is een kans die nooit meer gaat voorbij komen. Zo van, je doet dat gewoon. En ze gaan dat dan daar wel ontdekken dat je dat eigenlijk niet kan. Maar ondertussen zie je er wel. Oh, dat is goed. Ja. Maar, allee, ja, ça va, dat is allemaal vrij goed meegevallen. Dat is allemaal heel relaxed gebeurd. Allee, we zijn daar super goed ontvangen geweest van haar. En ja, dat klikte direct. En allee, ja, dat was echt... En Karen, voor wie moest jij dan koken daar? Was dat met een select gezelschap? Of? Goh, nee, dat waren mensen die ja, daarvoor kon reserveren. Dat was eigenlijk georganiseerd van RESI, dat is het Amerikaans reservatiesysteem. En dat waren twee uitverkochte servicen. Dat was 2 keer 45 mensen. Eentje om 6 uur en eentje om 9 uur dan. Dus ja, voilà. Maar ja, ik neem aan, als je dan daar bent en je kookt met haar, hè, leer je dan ook van haar? Dat zal wel zijn. Hmm. Heb je iets kunnen meenemen naar huis? Dat is uiteindelijk wel de bedoeling. Ja, dat is natuurlijk... Heb je iets meegenomen van haar? Die zegt van, dat is toch wel tof hoe dat zij dat aanpakt. En dat dan onthoud ik. Of zat je echt op hetzelfde niveau? Qua mind, hè? Ja, dat was eigenlijk een menu waar dat elk zijn gerechtjes deed. En het was eigenlijk vooral de samenwerking en de vriendschap die daar belangrijk was en niet zozeer de culinaire hoogstandjes. Maar heb je er ook bij stilgestaan bij haar doel, dat ze zegt ik wil al die vrouwelijke chefs, terwijl dat jullie allemaal chefs zijn, toch samenbrengen en ja, vind je dat ook belangrijk? Zodat ook die mensen zich vrouwen zijn vereniging? Dat klinkt feministisch, hè? Ja en nee, maar ik hou ook ieder jaar, is er zo een Parabere Forum noemt dat. Dat is... Wat? Parabere Forum, dat is... moeilijk woord. Dat is dinges georganiseerd door Maria Canabal. Dat is een Franse journaliste die dat als haar roeping en als haar soort mission ziet om... Vrouwen verenigt u. Ja, maar dat groeit. Oei, dat mag groeit. Misschien doen, ik weet niet. Betekent dat iets? Dat groeit ieder jaar. Dus ieder jaar is op een andere plaats in de wereld. Normaal gezien in maart. Het is nu de tweede keer. Vorig jaar is het nog kunnen doorgaan. Net op de valreep. 1 week voor de lockdown zaten wij in Istanbul. Een volledige week. Dat zijn gewoon duizenden vrouwen. Hè, die daar ondernemers dan een beetje? Vrouwelijke ondernemers? Of heeft dat alleen in de voeding. Koks, sommeliers, alles die met voeding te maken heeft. Dat vind ik raar, want als ik soms ga googlen naar vrouwelijke chefs, hier bij ons in Vlaanderen, Karin, sorry, maar ik vind er eigenlijk niet zoveel. Nee. Of heb ik het mis? Door daar ieder jaar naartoe te gaan, zit ik wel zo een beetje in dat netwerk. Wie is er daar ook ieder jaar? Dat is Tina van het Lepelblad in Gent. Ja. Valentina Gatti van Eat Love Pizza. Toch een paar van bij ons. Voilà. Dus ieder jaar kom je wel zo daar dezelfde tegen. En dat groepje wordt steeds groter, kan het zo zeggen. Nu, je vindt het belangrijk dat vrouwelijke chefs, ik zeg het nog eens, erkend worden. Maar dan toch hoor je dat niet zo graag, hé? Vrouwelijke chefs. Nee, maar ja, nee. Ik vind, je bent chef, hé? Ik ben chef. En het feit dat we ons verenigen is eigenlijk gewoon meer een soort netwerk opbouwen dan dat eigenlijk... Want ja, op Parabere Forum zijn er ook mannen, hé? Welkom. Er zijn er ook, hé? Dus dat gaat eigenlijk vooral over duurzaamheid en over... er zijn daar heel interessante lezingen en we brainstormen over hoe kunnen we ons vak beter en verantwoorder en milieubewuster maken en zo'n ding, dan dat gaat over puur, we zijn allemaal vrouwen onder elkaar. Ja, gelukkig maar. Zo is het begonnen. Maria heeft is daar eigenlijk mee begonnen, gewoon om die bewustwording van het is eigenlijk begonnen als een opzet voor een soort gelijkwaardigheidsverhaal. Ja. En weet ik veel wat ik nu
minder aan de orde vind en die ook steeds minder het onderwerp wordt van herken je dat? Het is jammer. Okay. Ik had nog een paar vragen voor je. Maar goed, straks komen we bij de vaste rubriek, de terugkerende vraag. Maar Karin, voordat ik daar aan toe kom, heb jij nog specifieke dromen? Dromen? Of zijn dromen bedrog? Ik pees... Ik kan 10 kop in, was mijn droom en ben er nog maar net mee begonnen. En nee, kijk, ik doe voort nog eventjes daarmee. Ik heb er nog wel even genoeg mee. Ja, en met hoeveel werk je? Met hoeveel? Niet veel, hè. Ja, nee, hè. Met 2 in de keuken en 2 in de zaal. En dat lukt? Ja. Dat vind ik plezant om dat zo te doen. Vandaag, goed team vast? Absoluut. Ja. Ik heb een geweldige sous-chef waar ik super goed mee overeenkom. Dat klikt echt op... Allee, op professioneel en ook op persoonlijk vlak. Dus, dat is belangrijk, hè? Ja, Paivy werkt al 15 jaar met mij tezamen. En nu voor het moment heb ik nog eventjes mijn leercontract. Dat is de zoon van mijn broer. Ja. Het is precies of dat de geschiedenis zich herhaalt. Ja, absoluut. Voor een stuk. Absoluut. Ja. Ja, nee, op dat vlak ben ik echt niet klaar. Ja. Nu moet ik iemand zoeken, dus de zoon van mijn broer stopt nu. Eind juni is dat gedaan en dan wil hij filosofie gaan studeren. Dus dan ga ik iemand in de zaal moeten meenemen. Oké, okay. Dat komt goed, wel he? Tijd voor te zoeken. Dat komt goed, hè, want het is plezant werken bij jou. En eten. En dan nu de terugkerende vraag. Als je nu terugblikt op jouw leven tot nu toe, van klein meisje tot volwassen vrouw met de zaak die je hebt. Als er dan één moment is waarvan je zegt, dat wil ik nu nog eens herbeleven, standipedie, waar kies je dan voor? Het zijn er misschien veel, maar pik er één uit. Goh. Ja, mag nadenken, het is niet erg, maar niet te lang, hè. Anders is dat hier zo stil. Goh, misschien toch wel de opstart van de kantine. Mijn stoelendans, dat vond ik wel super tof. Ja? Hoe was dat? Wel, ik kijk het verhaal van de stoelendans. Dus ja. Ja, maar de kijkers en de luisteraars misschien niet. Okay, dus dat moet je vertellen. Hè. Dus ja, lijkt alsof ik een designliefhebber ben, maar ik heb geen groot budget. Had ik op internet stoelen besteld voor de kantine. Oké, ze waren te goedkoop. Het was te mooi om waar te zijn. Dus ik kon weten eigenlijk dat het niet klopte. Maar fans wat. Ik ben daar zo'n beetje opgelegd geweest. En die stoelen zijn dus betaald geweest, maar nooit gekomen. Dat was even slikken, want er was geen geld meer. Absoluut niet. Want de verbouwing heeft al meer gekost dan het die moest kosten. Allee, of ging kosten. Wat vaak gebeurt natuurlijk. Dus bon, er was absoluut geen geld meer. En de stoelen van de Naki meenemen was geen optie, want die ging dan niet passen. Dus dat zei mijn vriendin, dus de vriendin van Parijs, zei, maar Karen, je hebt vrienden en familie genoeg. Als iedereen één stoel koopt, zei iedereen. En dan heeft Piet, mijn man, die goed is en dat soort dingen, dat in een actie gegoten. En het kwam erop neer dat we voor de opening een week geproefdraaid hebben, waardoor dat ik al heel mijn menu, of heel mijn kaart, ik kon maken. Een paar avonden op rij voor alleen vrienden en familie, dus we waren nog niet officieel open. En iedereen die op dat moment kwam eten, sponsorde een stoel. En nu nog altijd, en mijn stoelen, dus de naam van de sponsor eigenlijk. Dat is toch prachtig? Dat is nog altijd een leuk verhaal. Dat was een superleuke week, omdat dat voor mij op een toffe manier in gang trekken was zonder stress. De stoelen waren er. En ook voor de mensen nu nog die komen eten, zijn die namen op die stoelen. Ja, dat is altijd een leuk verhaal om ja, dat is eigenlijk een artistieke manier van crowdfunding. Zoiets, ja. voilà. Dus ja, voilà. Fantastisch. Dus dat moment opnieuw. Ja. Ja, maar niet hetgeen wat ervoor gebeurd was. Nee, het liefst niet. Ja, dus en ook niet de verbouwing en zo. Nee. Oké, dat gaan we niet meer doen, nee, Karin. Nee. Oké, bedankt. Het was fantastisch leuk. Dank. Merci. Succes. Merci. Oh ja, cadeautje. Hier voilà. Satellite. Dit was het dan voor deze aflevering. Bedankt dat je erbij was. We hadden het goed samen.
Ga naar satellitegourmet.com en lees meer over deze podcast. Elke episode vind je ook op Spotify, Google en Apple Podcasts. Op het YouTube-kanaal Satellite Gourmet voor video. Denk eraan om ons te volgen en subscribe. Blijf op de hoogte van het laatste ondernemersnieuws uit de regio met de Made In nieuwsbrief. Schrijf je in via www.madein.be.